Welkom dames en heren. Het is de week 25. Het is de week van de 14 tot en met 20. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Nou, in deze week dames en heren verwachten grote uitbetaling. En sommige van jullie had some sort of legal issues terecht dat was gebeurd bij jou. Verwacht some sort of groot uitbetaling. Sommige van jullie en je kinderen krijgen gewoon geld, financiering, als je had financial help nodig met je kinderen. Maar voor meestal van jullie dat had some sort of ontrek dat was bij u gedaan. Ik zie een groot uitbetaling. Ik zie victory en succes voor heel veel mensen. En heel veel mensen is niet van op de hoogte dat een legal issue was daar en een uitbetaling komt. Dus ik zie sommige van jullie is zeer gelukkig. Some sort of onverwacht geld komt naar jou naartoe. En dit is best wel goed. Sommige van jullie was niet van op de hoogte wat hier speelt. Ik zie heel veel van jullie oude vrouw of getrouwde mensen of samenwonen. Je bent zoiets als Jezus. Het is een situatie waar vrouwen in deze week of mensen in deze week is zoiets als Jezus. Ik wil een situatie over. En eindelijk. En is zoiets als sommige van jullie komt tot innerlijke rust. Oké? Niet vergeten, je bent in de eclipse van de tweeling. Dus heel veel dingen gebeurd. Heel veel van jullie staan stevig in je schoenen, teken onterecht. Dat is gebeurd bij je ouders of bij je moeder. En je staat echt stevig in je schoenen om some sort of oplossing hier te komen. There is some sort of fear en goede nieuws over some sort of onterecht en data en informatie dat was gefalsificeerd. Either data en informatie van je ouders of je informatie. Ik zie dat sommige van jullie staan stevig in je schoenen hierover. En de rechtszaak gaat voor je kiezen. De rechter gaat voor je kiezen. Then we recognize dat mensen met kinderen some sort of oplossing komt voor u en je kind. En dat is best wel positief. Some sort of issue. Sommige van jullie hebben met je kinderen of met je ouders. Some sort of a resolutie is here. En mensen gaat even recognize what is here. Je bent victoriously overkomt een heel negative frequency met een corporation institution. There was leugens en deceptiveness. Sommige van jullie worden opgelicht door een corporation institution en ze proberen het niet te laten uitkomen wat was gebeurd. En nou is zoiets als jullie staan stevig in je schoenen. En ik zie je bent beschermd door een organisatie, institution. Er is corruptie met ambtenaar en corruptie in some sort of financial organization, institution, leugens en deceptiveness en de oplichten van mensen. Oké, en this is good. En nieuw start komt voor jou en je gaat echt direct zien. Heel groot succes voor heel veel van jullie. Verras komt op in deze week. Voor jullie is een goede week. Maar dinsdag, woensdag en donderdag is een goede week voor jullie. Het is een week waar vooruit gaan. Sommige van jullie gaat even. Ik zie hier, deze is een situatie waar een reunion met familielid, reunion met mens, en dit is best wel goed. Het is reunion dat gebeurt. Heel veel van jullie gaat overkomen en een waterman, weegschaal of tweelingvrouw. Dit was je grootste vijand. En this is a buitenlander persoon. Een waterman, weegschaal of tweelingvrouw. Deze vrouw gebruiken negative forces. Oké, ze staan met de duivel. En de magie met de devil, als je lezen met de magie met de devil, is dat deze persoon gebruiken zwarte magie. Maar deze persoon gebruikt zwarte magie. Dus hier, er is een jong buitenlander mens. En deze persoon gebruikt zwarte magie. En deze persoon is een waterman, weegschaal of tweeling.
dat is also wij, zwarte magie om te verbruiken. Maar het is zo, het is whatever ze probeert tegen jou om te doen. En dat is waarom ik zeg tegen jullie, als mensen brengen ze eten op de workfloor, stop. Weet je, je hebt mensen, oh ik heb deze gekookt en nee dank je. Eet de dingen niet, dames en heren. Je weet niet hoe ze hebben gekookt en wat ze hebben daarin gezet. Oké? En heel veel mensen, omdat de buitenlanders hebben manier om mensen te controleren en dat soort of ding, weet je. Omdat sommige buitenlandse mensen is in de voodoo, de witchcraft en dat soort of ding. En sommige mensen is gewoon ziek geworden en weet niet. En het is gewoon wat je eet van andere mensen. Als je ziet andere mensen niet koken, en is niet van een restaurant, niet eten. Oké? Zo is als mensen altijd zeggen, wanneer ga je nou koken? Ik kook niet. Ja, sorry dames en heren, ik kook niet. Ik ga even mijn salade bij Abby gaan halen en dat soort van ding. Ik ga het, als ik uitnodig mensen, het altijd bij pizza of bij een restaurant. Ik kook niet. En als je bent niet bij mijn thuis en we gaan samen koken, we zijn samen in de koker, dan ga ik het niet doen, oké? So, je hebt mensen dat, oh, ik heb eten gemaakt gisteren en ik heb het overgebracht, wil je? Nee, dank je. Je weet nooit wat de mensen daarin zetten. En dames en heren, Nederlanders, we zijn nuchter, maar jullie moeten je ogen open worden. Je hebt mensen, oh ik heb buikpijn. Ja, het is wat je hebt gegeten in iets. Sommige mensen kunnen kruiden gebruiken dat jij kan niet tekenen. Dat soort dingen. Dus opletten mensen, opletten. En whoever deze waterman weeskal of tweelingperson is een zeer deceptieve. Deze person haat je, is je vijand. Wees voorzichtig. En het maakt niet uit, omdat ze wordt gepakt voor iets daden wat ze hebben gedaan tegen jou. Dus is goed, prima. Toedeloe. Nou, sommige van jullie misschien voel je niet lekker, dus pas daar wel op. Sommige van jullie misschien hoor je over je ouders of iemand die niet lekker is. In de vrijdag, zaterdag hoor je daar iets over, oké? Sommige van jullie krijgen een nieuw contract. Een nieuw contract komt best wel voor jou, maar niet voor een weeskal, een tweeling en een Leo. Maar voor jullie, omdat het is jullie lezing, een nieuw contract komt voor jullie. Nou, een weeskal en een kreef wil some sort of a nieuwe contract. En wat mensen hebben achtergekomen is dat 3 buitenland mensen hebben gefraudeerd en hebben hetzelfde documentatie en informatie. Dus is zoals als deze 3 buitenlandse mensen is in Nederlands onder volste benodigdheid gekomen onder iemand onder zijn documentatie en informatie. Dus die dragen hetzelfde informatie. Oké, en mensen nou is van op de hoogte en recognize dat deze mensen hebben criminal offense gemaakt. Dus 3 buitenlandse mensen is aan de zwaar onderzoeken, omdat mensen komen achter dat een weeskal, een kreef en een Leo have some sort of a fraud gedaan om een nieuwe contract te krijgen. Mensen is nou van op de hoogte. Dus als je recognize the energy is falsheid. En mensen nou recognize dat een weeskal, een kreef en een Leo is false. Dus misschien is je vriendin of je vrienden of kennis of misschien is je zus of je broer is false. En ik zie dat sommige van jullie denken, Jezus, nogmaals, ja. En sommige van jullie hebben soms al een probleem met een Leo. En je zit om te denken, wat moet je nou? Weet je, leer je niet van je fouten van de verleden. Leer je echt niet van je fouten van de verleden. It's so it says jullie have some sort of a connection met een Leo en deze person is hetzelfde dingen. En het so it says sommige van jullie vinden zoiets als ja.
Nou heb ik genoeg. Zoek mezelf uit, oké? Nou, ik zie geld komt terug naar jullie naartoe en mensen nou recognize. Sommige van jullie was niet van op de hoogte over soms soort van data en informatie. Jullie oude vrouw gaat even zorgen maken en beschermen onder vrouw of je moeder, oké? Informatie komt uit en ik zie een rechtszaak en sommige van jullie krijgen een nieuwe start. Mensen nou recognize some sort of oneerlijke, oneerlijk deceptiveness van een tweeling, een watermanweeskal of tweeling. Deze persoon zit echt onder jou. En het is een situatie waar ik een corrupt ambtenaar, een corrupt person that have some sort of a haat tegen jou. This is iemand op de workfloor of iemand in je omgeving, oké? Ik zie bescherming is hier voor sommige van jullie, omdat sommige van jullie hebben mee te maken met een watermanweeskal of tweeling. Deze persoon wordt je grootste vijand. En jullie zijn zoiets als, it's good, zoek maar zelf uit. Maar ja, ik wil hier niet mee gaan in this negative frequency en flow van jullie. Ik wil gewoon een normaal leven kunnen doorlopen en ik wil niet samen met jullie in deze negative sfeer. En ik denk dat je hebt de recht om te zeggen, dat wil ik niet, oké? Dit is niet wat ik wil. En mensen recognize dat als je staat op en zegt, ja, luister nou, de richting wat jullie gaat in, daar wil ik niet. Dus is goed, laat me hier buiten van dit. En je gaat even recognize dat mensen snappen echt dat, hey, ik snap het wel. Dus van daar. Maar wat zie ik hier is dat, het is alsof sommige van jullie is zoiets als, ja, ik wil hier niet met deze onzin. Mensen moeten nou achterkomen en recognize dat je moet gewoon een eerlijke manier kunnen omgaan met mij. Anders wil ik even niet een zaak met jou. En sommige van jullie hebben je standpunt hierover. Dus dinsdag, woensdag en donderdag is een goede dag. In de weekend heb je mee te maken met verdriet met kinderen. Issues met kinderen. Je probeert stevig in je schoenen te staan, maar je overkomt dus. Maar het is zoiets als je moet goed recht staan in je schoenen. Verdriet dat je had, de verdriet is langzamer verglijden weg uit je leven, oké? So it says, oké, hier heb ik geen zin in de spelletje dat mensen hebben om te doen. Dus ik kijk vooruit en ik ga vooruit in mijn leven zonder medelijden met andere mensen vanwege doordat als ik mezelf niet eerst verplaats, dan niemand anders gaat mij in de eerste plaats zetten. Snap je? Het is een situatie waar je recognize, hey, eerst ik en dan de rest. Oké? Ik moet van mezelf beslissen. Oké? En dat is wat jullie gaan leren in deze komende week. En ik zie dat heel veel van jullie hebben iets mee te maken met je vrouw en je moeder. En je zorgt dat je vrouw en je moeder is in goed staat. Er zijn problemen en issues dat hebben mee te maken met de verzorging van je moeder. En ik zie dat jullie gaan daar stappen in zetten en zorgen dat alles is op zijn plaatsje voor je moeder. En dat je ouders zijn goed verzorgd of ze verzorgen goed voor zichzelf. Dus dat is de energy dat komt op. Het is over de verzorging van je ouders en dat het is goed aangekomen. En voor sommige van jullie vrouwen, issues, problemen met jullie vrouwen, dat soort van problemen, maar mensen dat is getrouwd of is in een relatie met een waterman, weeskal of tweelingvrouw. Ik zie verdriet voor deze vrouw. En sommige van jullie hebben zoiets als genoeg van deze vrouw en wat ze heeft gedaan. En je bent zoiets als, ja, hier, ik ga niet verder met deze relatie. Het is genoeg nou. Dus dames en heren, ik wens je heel veel succes. En namaste tot de volgende keer.